Het weer wordt gepresenteerd door Emilio, dinsdag 21 juni 2016. Het weer voor vanochtend, zon, met wolken, ook wat lichte regen of motregen. Maar in het westen, daar is vanochtend ook weer vannacht mist ontstaan. En de temperaturen, gewoon 16 tot 17 graden in het hele land. En de wind komt vanochtend uit het zuidwesten, windkracht 2 tot windkracht 4. En weer voor vanmiddag, ook weer wat zon, maar ook wel over wat regen. Met meer naar het westen toe, maar ook weer in het noorden de meeste zon. En de temperaturen, 19 tot 22 graden in het oosten en noordoosten. En de wind komt vanmiddag ook weer uit het zuidwesten, windkracht 2 tot windkracht 4. En het verkeer, is situatie om 6:30. De eerste was op de AZ Lelystad, Muiden tussen Almere, Haven en Muidenberg. 4 kilometer, 9 minuten extra reistijd. En nog eentje op de A2, Zethovenbos tussen Utrecht, tussen Kerk, de 3 uur en Zandbommel. 3 kilometer, 12 minuten extra reistijd. En de laatste om 6:30 was op de A27 Breda-Gorkum tussen Henk en Werkendam. 3 kilometer en 11 minuten extra reistijd. En het verkeer om 8:10. De eerste was op de A2 Eindhoven Maastricht Noord tussen Kelpen, Oler en Sint-Joost. 8 kilometer, ruim 40 minuten extra reistijd. En die file die is nu nog heel lang oplopen naar nu al 12 kilometer. En daarvoor is nu al een uur extra reistijd. En ik heb hier twee op één plaatje. De tweede was op de A2 Eindhoven. Op de A27 om Almere-Utrecht. En tussen knooppunt Eemnes en Utrecht, Noord, 6 kilometer, ruim bijna 20 minuten extra reistijd. En het weer voor vanavond en vannacht. Het begin zon met wolken. Later ook weer zon. En als de zon ondergaat, is het weer helder. Met ook een paar wolkenvelden. En temperaturen 15 tot 20 graden. 20 graden op het begin en 15 graden op het einde van de avond. En begin van de nacht helder. Ook weer pas stapelwolkjes. En later bewolkt met een klein drupje motregen. En de temperaturen 13 tot 15 graden, 15 graden op het begin en 13 graden op het einde van de nacht, moet ik zeggen. En het weer voor de komende dagen, morgen 50 tot 29 graden, donderdag ook weer 28 tot 32 graden lokaal, maar het gevoel is dat het weer 35 graden. Maar dat wordt weer afgeblust met een paar fikse regen- en onweersbuien. En wordt ook een zwarte nacht. Met ruim 20 tot 23 graden in de nachten. Dus wel veel warmer dan we normaal hebben. En dan vanaf de zaterdag gaat het natuurlijk iets omlaag. Maar de zon komt er in het weekend wel de meeste bij. En dan komt de wind uit het westen. Thank you.